De interim-president van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, José Jardim, stelde gisteren tijdens een persconferentie dat de gevolgen van de coronacrisis op Curaçao en Sint Maarten grote gevolgen kunnen hebben. Het kan leiden tot een krimp van de economie van 20% op Curaçao en op Sint Maarten zelfs tot 30%. Volgens hem is er voor beide landen financiële ondersteuning nodig van maximaal 930 miljoen Antilliaanse gulden voor Curaçao, als de crisis tenminste een half jaar aanhoudt. In totaal zouden er 600 miljoen Antilliaanse gulden nodig zijn voor Sint Maarten. Dat geld is nodig, aldus Jardim, voor financiering van de overheidsbegroting, financiering van het behoud van banen en de deviezenreserves. Beide landen hebben vorige week een verzoek aan minister van Binnenlandse Zaken van Nederland, Raymond Knops, gedaan voor financiële steun vanuit Nederland. Knops hoopt dat binnen enkele weken in de Rijksministerraad te kunnen behandelen. De Curaçaose regering heeft gisteren het eerste deel van haar solidariteitspakket gepresenteerd. Dat gebeurde tijdens een persconferentie. Het pakket gaat vooral om een versoepeling op het gebied van belastingen. Dit zou Curaçao in 3 maanden tijd ruim 30 miljoen minder opleveren. Maar het doel van de maatregel is om bedrijven niet verder aan te tasten in hun cashflow-positie. En daarmee zouden ze hun personeel moeten kunnen blijven uitbetalen. Minister van Volksgezondheid Suzy Camelia Reumer stelde gisteren dat er op Curaçao op korte termijn een avondklok kan worden ingevoerd. De mogelijkheid is er, aldus Camelia Reumer. We zijn voorbereid en kunnen het instrument zo invoeren als het nodig is. Op dit moment vindt de Curaçaose overheid het echter niet nodig om het in te voeren. Camelia Reumer reageerde op de situatie dat er op Aruba sinds afgelopen zaterdag wel een avondklok is ingesteld. Op Aruba zijn inmiddels 12 coronabesmettingen geregistreerd. Maandag kwamen er 3 nieuwe gevallen bij, zo stelde minister-president Evelien Wever-Kroes in haar dagelijkse persconferentie. Een van de gevallen heeft plaatsgevonden via een besmet persoon uit Colombia. In de andere 2 gevallen gaat het om lokale besmettingen. De Arubaanse regering zegt sinds enkele dagen een agressiever testbeleid uit te voeren. Aruba kent een snellere groei van het aantal besmettingen dan Curaçao, waar sinds enkele dagen 4 personen besmet zijn verklaard, en Sint Maarten, waar 2 besmettingen zijn geregistreerd. Op Bonaire, Saba en Sint-Eustatius zijn geen besmettingen geregistreerd. Wel zijn er ongeveer 250 mensen in quarantaine op Bonaire.